vandaag de Betty en Beb Show in de achtbaan. Wow. Wow. Oké, het gaat wel een beetje goed, maar ook weer niet. Oh, daar komt de scherpe bocht. Yippie! Het is wel leuk. Oké, het nieuws van vandaag is Betty en Beb in de achtbaan. Straks zie je nog een uitzending en dan gaan we in de oceaan zwemmen. Dat kan je hier ook doen. Pas op! Ik dacht even op mijn hoofd te stoten. Ja, dacht ik ook. Oh. Blijf zitten. Oké, Pas op, je moet wel weer rustig blijven zitten, hè? Oh, er komt de scherpe bocht voor. Hoeveel ritjes zou je mogen? Ik zou het niet weten, maar we zitten er nu al 3. Oké, het gaat wel goed. Het nieuws van vandaag is, hadden we al verteld. En het weer is, vertel jij maar, Betty. Jippie, ik hou van dit weer vertellen. Vandaag in Gelderland 18 graden. Vandaag in Oosten ook 8 graden. Vandaag in Noord-Limburg ook 8 graden. Vandaag in Friesland ook 8 graden. Dat zeg ik overal 8 graden. Behalve in Afghanistan, daar is het 13 graden. Sorry. Nou gaan we weer hoor. Want etenstijd. Doei.